ik ben Shanna van Huisje Tante Sjaan. Beetje gek misschien, maar ik had er gewoon zin in. Ik heb zelfgemaakte vijgencrumble en zelfgemaakt ijs erbij. Karamel, stroopwafel, karamel zeezout en vers geperste mandarijnensap. Ik ben Rox weer kwijt. Ik zag haar net die kant op sjouwen. Het is gewoon helemaal de tuin uit. Hier die stoep op. Achter die katten aan. Gegaan. Hier ergens moet ze zitten. Kijk. Dit is natuurlijk de tuin van Betsy. Is wel van beren interessant. Oh. Daar. Oh, Roxy. Wat gaan we doen? Naar de dermatologe. Gaan we kijken naar die plekjes. Ja, dan mag je mooi mee. Ga je mij goed helpen? Sari. Ga je mij goed helpen, ja? Doe je dat? Goed zo. Knappie. Ik ben heel erg gelukkig, want de huidkanker gaan ze behandelen. Het is goedaardig en ze gaan hem behandelen met zalf, heel agressief. Die maakt de hele huid helemaal kapot, maar ook de slechte cellen. En dat is beter natuurlijk, want ik was nogal overstuur van het feit dat ze in me gaan snijden. En dat gaan ze gelukkig dus besloten toch niet te doen. Dus we gaan het eerst proberen met deze zalf. En dan is het daarna als goed lekker klaar. Hé, wat gaan we allemaal doen? Ja, Bo, gaan we zwemmen. Met z'n allen. Nu van een aantal van het hondenveld. Ja. Ik kan wel afbouwen. Daar staat nog buiten. Die kant of die kant? Waar moeten we heen? Die kant of die kant? Die kant of die kant? Wat? Een van de ballen gestolen. Ik zou alleen maar rondjes rennen, is heel blij. Of van Yay! Hey, dat is leuk! dit wil jij ook. Sarah is helemaal blij. En dan gaat ze weer rondjes rennen. Het is niet te volgen met de camera. Leuk. We zijn gezellig met de mensen van het hondenveld. Zwemmen, gezellig. Mannen ook mee. Echt met een hele club. Jammer genoeg kon één hondje niet mee. Het is echt gezellig. Het is helemaal vandaar. Het is helemaal gek als een deur nog steeds. Dan kunnen ze hier dus helemaal zwemmen. En dan loopt het zeg maar helemaal door naar achter. En dat is allemaal voor de honden. Dit clubje is allemaal van ons. Sa doet alleen maar rondrennen. Die is zo gek als een deur. En Sa? Sa doet alleen maar rondjes rennen.
Zo blij. Zoveel hoor. Ik heb zoveel nooit zo gezien, hè. Zo. Oh, net te diep. Wat is er? Net te diep. Dat durfde ze niet. Zeg maar. Baby! Shoppen. Het was net te laat voor het ontbijt bij de HEMA, dus gaan we vast voor lunch. Het is net 11 uur geweest. Lekker uitzicht. Kijk eens hoe goed het gaat. Ze zoekt Saar ook steeds op. Dat is ze gewend, hè? Ja. Ze gaat elke keer staan waar Saar ook staat. Dus met je wond. Ziet er goed uit. Ja, zeg het maar. Ik ga eens maar naar zoeken naar Saar. Ik wil naar Saar.
Want dan staat het bed omhoog tegen precies voor het raam. Ja. En dan gooi ik alles gewoon helemaal om. En iets groter dan een stukje ervoor drukken? Dat heb ik afgeprobeerd, maar het moet staan. Nee, dat let op. Dat is echt. Er is natuurlijk ook maar één oog, dus ik zie niet daar. Nee. Ik zie geen diepte daar, dus het is allemaal niet zo fijn meer. En dan gaan we weer. Dan boog, echt dat wil, hè? Heel boog. Nou, deze. Ik heb een morter gevangen. Dat was nog een hele toestand. Hij is behoorlijk agressief. Ik doe er nog even een extra handdoek overheen. Hij breekt me de boel af hier. Oh, gestumperd. Breng gauw weg. Ik moet toegeven dat ik wel echt een beetje poetsen ben. Ik hou heel erg van schoonmaken en schoon huis. En dat alles gewoon netjes en geordend is. Alles in huis heeft ook een vaste plek. Ik heb geen rommelhoekje of rommelplekjes. Elke pen, alles heeft een vaste plek hier in huis. En ik vind het ook vervelend als je zou ruiken of merken dat je dieren in huis hebt. Dat er over haren liggen of rommeltjes. Of dat je een kattenbak ruikt of weet ik veel. Dat vind ik ook heel vervelend. Alleen zit ik momenteel wel heel erg in mijn dwang. Waardoor ik wel extreem ga poetsen. En ook wel, wel echt een beetje over de top ga. En momenteel zit ik daar een beetje in. Dus dat is wel vervelend. Kijk. Weer lekker opgeruimd. Dat zijn de laadjes. Truien en de winterbroeken. En nee, ik heb echt niet te veel kleding. En dit zijn alles keurig op volgorde. Korte rokken, lange rokken, dikke jurken, lange jurken, korte jurken, vesten, vestjes en jasjes. Too many sleep, and there's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. And I can easily understand how you could easily take my man, but you don't know what he means to me, Jolene. Jolene, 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 Jolene. I'm thinking of you, please don't take my man. It was a way down in the fall. Mama sewed the rags together, so in every piece with love she made my coat of many colors that I was so proud of. As she sewed, she told a story from the Bible she had read about a coat of many colors Joseph wore, and then she said,
department store. I may have just what you're looking for. Every time I think about you, I get chills along my spine. It's a feeling I'm not used to. Can't believe you're really mine. Other love. Tja, en dan volgt dan toch een gesprek, aangezien ik last heb van mijn astma en nog meer last had van de neus, helemaal kapot en weet ik het allemaal, omdat ik veel te veel chloor had gebruikt. Dus chloordampen. Nou, ik hier dan weer chloor, ja. Wel hard neer, zeg maar, hè? Ik heb dinsdag al gezegd dat je dat niet meer moest doen. Woensdag lees ik hier op het tuin. Het zat in wat voor, ja. En nu ruik ik het weer. Wat is het alweer? Ja, ik heb wel last van de neus. En van dat pijn had aan mijn speert of zo. Ik dacht, nou ben ik begonnen met de maar ik wil het heel afmaken. Ja, daar jij hebt er last van. Dat is ook, hè? Dat is wel gevaarlijk. Voor een spende. Ja, ik zou niet willen gebruiken. Nee. Je handen, zijn er heel veel van? Ja. Je moet gewoon heel hard poetsen met chloor. Je moet schoon. En anders. Precies. Als je het ook afgemaakt wordt, hetzelfde meer. Dan is alles hetzelfde. En waarom dat voor? Wat maakt het goed voor? Dan zijn alle bacteriën erop. En de huis. Van die mensen zetten. Nee, het is ook half maar ik moet het veel afmaken. Ja, dat snap ik, maar Ja, stel ik zal de chloor nu meenemen. En het zal afsnijden. Het is af. Chloor staan, maar ik vlucht ook niet extra. Daar heb ik hier last van. Vriendin. Ja. Na deze nog een maken. Ja. Mooi jongens. Meisjes. Hallo, we hebben groot nieuws. En Verhaal te vertellen. Hè? ja, Wat is er gebeurd? Laat een kipje was ontsnapt en we gingen hem vangen, maar Saar die ging op ze af. En toen ging Saar in de auto en toen was hij helemaal wild. En toen ging hij op het slot springen. En toen was de deur op slot. En de autosleutel en de telefoon die lag er ook nog in. Dus we konden niet bellen en ook niet de deur openmaken. En toen gingen we lopen en toen gingen we naar iemand bellen. Gingen we iemand toe, hè? En Gingen we toen aanbellen? kwam er iemand Mhm. en die zei, maak maar niks uit. Ga gewoon met de auto. We gaan gewoon met de auto, hè? Dan gaan we naar jouw huis. Dan gaan we de reservesleutels halen. Ja.
En toen, daarna, gingen we Saar weer halen. En toen was er weer een kip ontsnapt die we nog niet hadden gevangen. En toen ging Saar weer bijten. Toen gaan ze weer vangen. En toen ging Maar ze geen weer bloed, geen bloed. Nee. En toen ging ze in de auto weer. En toen had ze mij pijn gedaan. Zo wild was het. Zie hier mij. Aan het been. En toen moesten we allemaal, jullie waren allemaal aan het gillen in de auto, want Ja. Saar was zo wild en zo. Nee, dat je hoort dat giltikje. Ja, Ja, maar jij moest ook gillen. Nee. Ja, wel. Mijn man was zo bang en schrok alleen weer. Ja, je schrok hè. En toen... Het was de kippenhok in de auto. Een kippenhok. Ja, en toen zijn we maar gewoon naar huis terug naar huis gereden. En dat was het. Dat was het verhaal. Chaos. Chaosverhaal. Chaosverhaal. Nee, ja. Nou, ik heb net 3 babypoesjes van het asiel opgehaald. Jonge poesjes. Een week of 9 geloof ik. Ze zijn heel bang en schuchter. Ik heb altijd die hele kleintjes. En de lieve, dus ik weet niet of dit goed gaat hier. We gaan het zien. Ze hebben allemaal heel erg ontstoken ogen. Hey. Eng hè? Nou, alles is hier nieuwsgierig. Dus we gaan kijken of het ons gaat lukken om ze wat liever te krijgen, wat rustiger. Tam. Ik heb dit, zoals ik al eerder zei, nog niet zo aan de hand gehad. Nou zitten ze... Ik dacht dat ik alles had dichtgemaakt, maar ik was vergeten dat ze onder de kast misschien nog konden. Dat is gebeurd. Nou, ze zullen in de kleren hangen, maar ze zitten daaronder en Saar aan de kant. En hierachter. Dat zijn allemaal zwarte poesjes, je kunt ze helemaal niet goed zien. Nu wordt ze wel brommen. Dat gaan we dichtmaken. Maar wat ga ik doen? Ik heb in deze hoek dit kastje vrijgemaakt. Dit is dan de veilige hoek met eten drinken. En als ik straks naar bed ga, dan laat ik ze hierachter. Met ook natvoer hierin, dat ruikt lekker. Dat lokt ze mooi hierheen. En dan weten ze voortaan dat ze hierheen kunnen vluchten. Dat hun de beschermplek is. En dan kan ik ze tenminste medicatie geven, want ze hebben gewoon 3 keer per dag medicijnen nodig. En op deze manier krijg ik ze niet gevangen. Dus ja, dat. Zo geen geduld voor. Echt geen geduld voor deze kittens. Oh shit. Ik heb lekker nat voor in die kast daar gezet. Tekentjes. Dan hoop ik dat dat een veilige plekje wordt. Kan ik het daar dicht maken. Dan kan ik ze in ieder geval pakken als ze medicijnen nodig hebben. Maar ik ben bang dat we nu heel lang moeten wachten, want ze weten nu dat wij er zijn.
Ja, het is oké. Oh, mis je mama? Ja. Het is oké. Het komt goed. Hij roept steeds om zijn mama. Och schat. Och schat. Ga maar eten, lieverd. Er is nog meer. Ietsjes verder zoeken. Ik heb dit mooi dichtgemaakt. Zijn ze daarachter gekropen. Oh, ze hebben het alles losgemaakt. Saar, eraf, eraf! Ja, daar kom ik helemaal niet bij als ze erachter zitten. Hey, dat is wel goed. Ze hebben keurig op de bak gepoept en geplast. Daar ben ik echt onwijs blij mee. Daar ben ik echt blij mee. Oké, één grote chaos. Eigenlijk heb ik alles overal, ja, doodsbang. Doodsbang, die dingen. Zo zielig. Dus ja, het is een chaos geworden. En daarachter nog. Maar je hoort ze brommen. Maar ik heb ze. Ik heb ze tijdelijk maar even in de bench gedaan. Want anders kan ik echt geen medicijnen toedienen. Dat zijn ze. Hey, schatjes. Ik laat jullie met rust. Hè, dat was even zo schrikken. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!